Bewoners van het buitengebied van de gemeente Meijerijstad die kregen een opvallende brief. Verhuur je schuur voor wiet en krijg duizenden euro's. Het gaat om deze brief. In totaal zijn er 3000 van verspreid. De voorkant van de brief lijkt afkomstig te zijn van criminelen. Er worden aantrekkelijke bedragen aangeboden tot wel 35.000 euro. Maar dan moet je het niet erg vinden als er straks hennepplanten in je schuur staan. Als je de brief omdraait, ja, dan komt de aap uit de mouw. Dan blijkt het een brief te zijn van de gemeente Meijerijstad. Bedoeld als waarschuwing om niet met zulke criminelen in zee te gaan. Ik vind dat een goed ding. Ik vind dat je... Er komen steeds meer loodsen en bedrijfsgebouwen leeg staan. En mensen die komen, en nou vooral in deze tijd, lopen toch, denk ik, financieel een beetje vast. Het is wel eens gebeurd, ja. Ja, dat mensen hier echt, huis kwamen gereden, inderdaad. En dan denk je al, wat is dat nou voor soort volk? Hebben we gauw afgekapt. Ja, dat waren criminelen. Ja, achteraf wel. Pas op het moment dat ze eigenlijk weg zijn, dan denk je pas, waar overkwam ons nou eigenlijk? En dat waren inderdaad criminelen, ja. De brief is niet zomaar verspreid in het buitengebied. Het buitengebied van Meijerijstad is groot en dun bevolkt. En juist hier kunnen criminelen makkelijk hun slag slaan. De brief moet er dus voor zorgen dat dat ietsje moeilijker gaat worden. Misschien dat er oudere mensen die er zeg maar geen idee van hebben, dat die daar misschien mee wakker geschud worden. Want ja, je hebt tegenwoordig zoveel criminaliteit. Zou u het doen voor 35.000? Nee, waarom niet? Nee, ik wil die ellende niet op mijn dak hebben.